Ja, waar we hier nou voor staan, dat is ons aanboden door het oude gemeentebestuur van het Bilt. En alle dorpen die hebben een bedrag gekregen en die konden daar wat voor bedenken. Dat hebben we moeten presenteren bij de gemeente. En uiteindelijk hebben wij het akkoord gekregen. We zijn laatst in de rij, maar dat had te maken dat wij het bij het MFC wilden plaatsen in de samenwerkingsschool. Dus vandaar dat we nou de laatste in de rij, maar wel een heel mooi, ja, denk heel mooi aandenken aan gemeente Bilt. Er staat een tekst in, die is bedacht door Hein-Jaap Hilarides. Evelyn Bijmers, Geertje Versinderen en Jacob de Haan, dat zijn de mensen van plaatselijk belang die hun heel veel tijd en energie in gestopt hebben. Die wou ik daar heel erg voor bedanken. En Hein-Jaap natuurlijk voor zijn creatieve brein in de tekst. Dus ik wou eigenlijk zo'n Nel vragen om de Sint-Jabuurster vlag, want dit is de Sint-Jabuurster vlag, ja die hebben wij, om die er vanaf te halen. Ik kan het vanzelf niet laten om ook even een paar woorden te zeggen. En onderwijs hoorde ik dat ik Bilts praten moest. Ja. En dat zie ik proberen. Ik ken het wel een beetje hoor. Oh. Maar ik vind een eer dat ik dat hier doen mag. Ja. Het is zo dat wij 40 dorpen en 10 weken hebben in Waardhoeken. En die dorpen en weken hebben we verdeeld over de 4 wethouders. En laat nou correct Sint-Jaap ook mijn dorp wezen. En zodoende kan ik ook hier, denk ik, deze handeling doen. En tegelijk met de school en het MBA natuurlijk, maar dat zien we direct wel. Maar ik voel me vereerd om dat hier met elkaar voor hem te doen, zeg maar. En het is een mooie eyecatcher. Ik vind trouwens het hele gebouw al een prachtige eyecatcher als zo de balans reist. Maar ook nog zo'n mooi monument, zo is het ook correct, Marcel. Dat we dat hier ook hebben in Sint-Jaap en het is Sint-Jaap weer, denk ik. Nou, dan gaan we nou over tot de handeling. Ja. Ik zal het wel even voorlezen. De glaai golft naar de horizon, de zee ploegt, de slikvelden. Het is de Jabikschelp, dus dat vonden we wel heel toepasselijk. En ja, de tekst in het beeld uiteraard. Ja, nog mooi van. Ja. Mooi, dan gaan we door naar de school. Ja. Ja. Mooi programma gedaan. Oké, we willen toch een beetje symbolisch doen, want we doen straks het streekgedeelte gewoon in onze nieuwe MC. Ja, we hebben een jongenstreek. Iedereen die wel weet om op de zijkant erin te gaan. Ja, dat is vanaf heden gebeurd. We gaan vanaf heden door deze 2 deuren. En Nel zal deze 2 deuren symbolisch openen door mensen van bij droog in te halen. Dus ik wens u veel succes. Dan gaan we met z'n allen naar de zaal. En wil ik graag Thea in voorhoek. Thea, waar is het? Thea, we hadden heel veel inzendingen en Thea die had de mooiste inzending met een heel mooi verhaal erbij. Wij hebben vroeger van nou, wist dat ook vertellen. En dat wou ze graag, dus vandaar. Hoe kom ik op deze naam? Een huis, ja, dat is voor mij thuiskomen, gezelligheid, knus, mensen over de vloer, met familie koffie drinken, een borreltje met vrienden. En zo gaat het denk ik ook worden met het nieuwe NOC. Dus vandaar huis. En nou het eerste deel, en daar hebben de kinderen van deze school mij eigenlijk een beetje bij geholpen. Want in het begin van het schooljaar hebben jullie een project gedaan van de straten. Jullie hebben
waar het spoorrondje nou bijvoorbeeld het spoorrondje heet. En toen dacht ik, ja, het MFC staat aan de George van Saxenstraat. En George van Saxen, ja, wie was dat nou eigenlijk? Dat was best een belangrijke man. Hij was de hertog van Saxen en van Friesland. In Friesland had hij geërfd van zijn vader. Hij was getrouwd met Barbara van Bomen. En hij had 4 kinderen. En hij was ook nog ridder in de orde van het Gulden Vlies. Je moet uit het hoofd mee doen. Oh ja, op een gegeven moment was hij heel verdrietig. Was zijn vrouw overleden. Daar was hij heel verdrietig van. En toen heeft hij zijn baard laten staan. En dan noemden de mensen hem niet meer George van Saxen, maar George met baard. En baard, dat is in het beeld beerd. Dus vandaar het beerdhuis met de knipoog naar George van Saxen.